Het is jo vers net omgien. Stwarmunies houdt de hele vrete jong en een part van de nacht nog on. Het wetterskip is er klaar voor. Wij hebben alle mensen die mij door onder de dikbewaking en eventueel nodig binnen, die binnen inzijnd, die staan klaar. Zowel op de verste wal als op de eilanden. En als het hege wetter zo'n beetje begint, dan beginnen de eerste dikwachtploegjes erin. Van Haas tot om en bij het gemaal bij Zwarte Haan. Daar verwacht Zwek het heegste wetter. En die horen in de gaten wat er gebeurt. Nou, en dan is het manier, als het leeg wetter is, dan geven we de webben langs met ploegjes om even te zien van wat het de storm nou echt dient. Bij heeg wetter kist wel wat zien, maar net alles. En als het leeg wetter wordt, dan kist dat weer zien. Nou, en ieder schade onder de dik, dan herstellen we dat zo gauw mogelijk, of goed, of eerst provisorisch, zodat die dik van de eerstvolgende storm weer veilig is en het hege wetter weer horen kan. Zoals de situatie er in de jongtijd heen leidt, komt het wetter in de Waardzee bij u in de regio net te heeg te staan. Maar uiteraard is niet wis. Van ongeveer Zwarte Haan tot Holwert en van Holwert tot Lauwersoog. Daar binnen weterstand minder heeg. Daar hebben we geen dikwacht, maar daar hebben we wel dikwachtploegen paraat staan om als het nodig is dat die ook meer in actie komen kunnen. Op een Holwerterpier wie het aan het eind van de vrete met tegen drok. Om 4 uur werd dan ook besletten omwille de veiligens de hele veerdaam uit te zetten voor alle verkeer.